Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. We gaan de kracht van het innerlijk licht doen voor je. Ik heb er zin in en we gaan eens even kijken wat de energie is. De innerlijke kracht, waar het allemaal om draait. En we beginnen even met de Tarot Opposition, dus van dit deck. Om te zien wat de energie is op dit moment. Energie-universum. En we hebben de ster. Zo, wat een krachtige energie wat eruit komt. We hebben de 4 van zwaarden. We hebben de ace van bekers. We hebben rechtvaardigheid. We hebben de 9 van zwaarden. We hebben de ridder van de zwaarden. En we hebben de 7 van staven. Zo, wat een prachtige energie wat hier naar voren komt. De eerste kaart die we hebben is een ster. En het gaat hier om je innerlijk licht, om die pure kracht in jou. Ster. Ze zit hier in de nacht bij het water. Emoties. In die pure kracht staan. Dingen loslaten, dingen in het licht zetten. Jezelf bevrijden. De ster. Ik ga de kaart voor de sterrenuniversum, maar dat doen we even met het gewone tarotdek. Voor de ster. En je hebt de ace van staven en de 2 van staven. Wauw, een prachtige energie. Die ace van staven. Een nieuwe weg aangeboden krijgen van de universe. Helemaal in de helderheid wordt je een nieuwe weg aangeboden door de universe. De stel, je staat in een helende energie. En je hebt de 2 van staven, een keuze maken. Een hele mooie keuze maken in je leven. En je ziet hier een persoon staan, hij staat hier bij dat muurtje en hij heeft 1 staaf achter zich en 1 staaf voor hem. Die ene staaf achter jou, dat is die staaf die aan de muur bevestigd zit. Dat zijn dingen in je leven, daar kun je eigenlijk niet zoveel aan veranderen. Dat zijn vaste lasten, dat zijn vaste kosten, dat zijn dingen die vaststaan in je leven. Daar kun je eigenlijk niks aan veranderen. Maar hij heeft ook 1 staaf in zijn hand. En daar kun je alle keuzes over maken die je zelf wil. Hele belangrijke keuzes maken in je leven. En hij heeft een wereldbol in zijn hand. Dat wil zeggen, je maakt een keuze en die beïnvloedt je hele wereld. Alles. Alles wat je doet. Een nieuwe weg gaan bewandelen in je leven. Hele mooie energie, een hele heldere energie. Wat er naar voren komt. En daarnaast heb je de 4 van zwaarden. Maar je hebt hem in omgekeerde uitvoering. En bij de omgekeerde uitvoering is het de dood. Dus er moet iets plaatsvinden, iets moet losgelaten worden. Dat oude leven moet losgelaten worden. In die pure kracht. Want je maakt een keuze voor die nieuwe toekomst. Die nieuwe toekomst die je aangeboden krijgt van de universe. Die pure kracht. Dus je moet iets achterlaten. Ik raad de kaart voor de dood-universum. Zo. En je hebt hier de 5 of Pentacles. En hij kwam er in een omgekeerde uitvoering uit. En de 6 van zwaarden. Een nieuwe richting op gaan in je leven. Gestuurd worden door de universe. En de 5 of Pentacles is een kaart van dat je iets niet hebt in je leven. Maar je hebt een omgekeerde uitvoering. Dus nu komt alles naar je toe.
Alles wordt naar je toe gebracht door de universe, in de pure kracht. Want je hebt het in het verleden al meegemaakt wat het is. Je laat iets los, je laat iets gaan, ergens komt de dood in. Want je hebt de 6 van zwaarden, een nieuwe richting op gaan in je leven. Hele mooie energie. En je ziet die 3 mensen in een bootje. Dan ben jij, je innerlijk zelf en de universe. En jij met je innerlijk zelf zit ervoor in het bootje en de universe zit hier aan het roer. Die brengt jou ergens naartoe. Iets wat voor jou de meest geweldige plek ter wereld is. In die pure kracht. Want het licht komt uit je ziel. Want je hebt hier de ace van bekers. En dat is zo mooi afgebeeld in de dek. Je hebt het in de positieve zin. Je haalt deze beker uit het water en die beker zit helemaal vol. Tot aan de rand toe is die beker gevuld. De pure liefde, de pure kracht. Hele sterke energie wat hier naar voren komt. Laat ik uit voor de ace van bekers in die volle kracht staan. En je hebt de 10 van staaf. Je moet dus uit volle liefde iets loslaten in je leven. En ergens moet de dood in komen. Iets is helemaal klaar. Je ziet hier een persoon die heeft een hele grote last bij zich. En die tilt hij elke dag naar huis toe. Elke dag opnieuw tilt hij die hele last naar huis. Het is nu heel belangrijk dat je die last gaat loslaten. Je moet jezelf ervan bevrijden. Want daarnaast heb je rechtvaardigheid. Het is rechtvaardig dat je dit los gaat laten. In de pure liefde voor jezelf. Nog een kaartje universum. Voor dat loslaten. Uit volle liefde voor jezelf. En je hebt de wereld. En dan is in één keer een hele cyclus klaar in je leven. Alles draait om. De wereld. Een hele cyclus is dan klaar. Dan kan er totale verandering komen. Want het is rechtvaardig dat je dit loslaat. Het is voor jou dat je het loslaat. Ik sla de kaart voor rechtvaardigheid in het universum. En het einde van de cyclus. Uit volle liefde voor jezelf. En je hebt de keizerin. De vernieuwende energie. Alles wordt nieuw. Als je dit loslaat in je leven. In die pure kracht. Je staat in het licht van het universe. Je staat in je innerlijk licht. Hoe meer jij het innerlijk licht laat stralen in deze wereld, hoe mooier alles om ons heen wordt. Hoe mooier die hele wereld gaat veranderen. Want een duister kan niet tegen het licht. Daar worden ze helemaal sneakerneurig van. Dat willen ze niet. Want je hebt hier de 7 van zwaarden. Of de 9 van zwaarden. En gewoonlijk is dit de kaart van er wakker van liggen. Maar je hebt hem in de positieve zin. En in de positieve zin krijg je de helderheid. In één keer wordt alles verlicht om je heen. In één keer zie je alles duidelijk. In die pure kracht. Want het licht komt uit jou. Jij staat in het licht van het universe. Je maakt een hele belangrijke stap voor jezelf. We gaan de kaart voor in het licht doen. En je hebt de hangman. Hele mooie energie. En de 9 van munten. Een hele succesvolle energie. De hangman. Dat is iemand die doet aan zelfreflectie. Iemand die de tijd neemt voor zichzelf. Heel belangrijk. En je ziet deze man hier hangen. Hij hangt ondersteboven aan een boom. En je neemt de tijd voor jezelf. Je doet aan zelfreflectie. Je kijkt naar je leven. Je kijkt wat je wel en niet moet doen. En als je kijkt naar je eigen leven, dan zie je precies wat je wel en niet moet doen. Een hele mooie energie. En onze hoofd is niet verlicht. En ik begin spontaan te boeren. Dus heel veel worden losgelaten. En je hebt hier de 9 van munten. De intuïtiekaart. Je ziet hier een persoon staan, dat is een heel rijk persoon. Hij staat hier in zijn eigen tuin. In het verleden heeft hij allemaal zaadjes geplant. En die zaadjes die zijn tot hele mooie planten gekomen. En dat komt allemaal omdat je hebt geluisterd naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Dat zijn die zaadjes. Die zijn geplant in het verleden. Het is nu tijd om die oost binnen te halen. Maar deze man die heeft een vogel in zijn hand. En die vogel symboliseert jouw innerlijk zelf. Dat kleine, zachte stemmetje in jou. En die vertelt jou precies wat de waarheid is voor jou. Die pure kracht. De juiste stappen maken in je leven. Je wordt verlicht door de universe. In die pure kracht. Omdat je aan jezelf werkt. Dat is kaart nummer 12. Dat is een 3. In de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Luisteren naar je intuïtie. En de juiste stappen maken. Want je hebt hier de ridder van de zwaarden. En dit is zo'n mooie kaart. Je ziet hier de ridder van de zwaarden in omgekeerde uitvoering. En hij is aan het vechten. Hij is aan het vechten om overal heen te komen. Je moet een heel gevecht leveren om jezelf te bevrijden van al die dingen om je heen.
Gedaan de kaart voor het gevecht-universum. Zo. Je hebt de 4 van bekers en de 4 van zwaarden. Nog een keer de 4 van zwaarden. Alleen deze keer moet je wel de rust nemen voor jezelf. En je bent zo hard aan het vechten dat je elke keer moet rusten. Je moet die tijd nemen voor jezelf. Ook hier ligt die man weer te rusten tussen die zwaarden. De tijd nemen voor jezelf. Ontzettend belangrijk om de tijd te nemen. De rust te nemen. Jezelf opnieuw op te laden. En je hebt hier de 4 van bekers. Je krijgt een beker aangeboden van de universe. Hele mooie energie. Maar het is heel belangrijk dat je wel heel goed oplet. Die beker komt zomaar ergens tussendoor. Zomaar in één keer krijg je die beker aangeboden van de universe. En hij zit hier een beetje met zijn armen over elkaar. En dat is een beetje een gesloten houding. Hij is eigenlijk met andere dingen bezig. En in één keer krijg je die nieuwe beker aangeboden van de universe. Dat gaat heel plotseling gebeuren. Want je vecht heel hard. Je vecht heel hard om door die situaties heen te komen. Want je bent aan het klimmen. Hele mooie kaart. De 7. Nee, de 2 van staven. Wauw. 2 keer de 2 van staven. We hebben hier de 2 van staven. En nu nog een keer de 2 van staven. In positieve zin weer. Hij is hier aan het klimmen. Hoger en hoger. Je staat dus in het licht van de universe. Je bent groter en groter aan het worden. Je bent aan het klimmen. Op je levenspad. We gaan een kaart voor het klimmen. Het groeien. De juiste keuzes maken voor jezelf. En je hebt hier de koningin van de munt. Hele mooie energie. De koningin van de munt. Dat is investeren in jezelf. Jezelf steeds groter maken. Die vrouw die zit hier en ze heeft een pentacle op schoot. Dat wil zeggen, je investeert. Elke keer ben je aan het investeren in jezelf. Je bent groter en groter aan het worden. Dat is ook wel de zakenvrouw. Iemand die altijd maar door blijft investeren in zichzelf. In die pure liefde. En daardoor klim je steeds hoger en hoger. Omdat je blijft investeren in jezelf. Hele mooie energie. Nog een kaartje universum voor het investeren in jezelf. En dat hoger en hoger klimmen. In die pure kracht. Voor dat innerlijk licht. Voor het stralen over de werelduniversum. En je hebt de ridder van de munt. Zo mooie energie. De ridder van de munt. Past er precies bij de koningin van de munt. Want dit is heel goed alles bekijken. Van links, van rechts, van boven en onder. Dit is de ridder van de munt. En je ziet hier stijgerende paden. Alles is groen in deze kaart. Dus de pure liefde straalt vanaf. Dat wil zeggen, je staat op een kruispunt in je leven. Maar het is heel goed dat je alles bekijkt van links, van rechts, van boven en onder. Dat je heel goed de juiste beslissing maakt voor jezelf. Want je bent aan het klimmen, je bent aan het investeren in jezelf. Je gaat steeds hoger en hoger. Want het is één groot gevecht. Maar het is heel belangrijk dat je elke keer de rust neemt voor jezelf. En want je krijgt plotseling weer een beker aangeboden van de universe. En je hebt de 9 van zwaarden. Je ligt er wakker van. Je ligt er wakker van. Dat is ook een mooie energie. En je ziet deze vrouw hier en ze ligt s'avonds in bed. En dat is dat hoofd wat je maar niet stil kan krijgen. Ja, het is wel stil te krijgen. Het is je hoofd stilzet. En dat vasthouden. Maar dat is heel erg moeilijk. Heel erg lastig. Hè? Dat is continu een gevecht wat je aan het beleven bent. Jezelf stil krijgen. Hele mooie energie. Kleine kaart voor jezelf stil krijgen, universum. En die nieuwe beker aangeboden krijgen van de universe. En je hebt de 6 van staven. Je hebt succes. Je hebt succes om dat hoofd stil te krijgen in die pure kracht. Je valt op een gegeven moment dus gewoon weer in slaap. Je gaat weer genieten van de nacht. Want je krijgt die nieuwe beker aangeboden van de universe.
En één keer heb je die helderheid. Die helderheid die krijg je van de universe. Je bent aan het investeren in jezelf. Je neemt de tijd voor jezelf. Ga ik uit voor in het lichtuniversum. En je hebt de 9 van bekers. Overvloed. Er komt nu allemaal overvloed in je leven. Je ziet hier 9 bekers. In die pure kracht. En er komt overvloed in je leven. Je stroomt over in de liefde. Omdat je een investering doet in jezelf. In die pure kracht. Want het is rechtvaardig dat je deze energie over je heen krijgt. Want je staat in de kracht van de keizerin. Vernieuwing. Totale vernieuwing. Alles in je leven verandert. In totale vernieuwing. Sta ik uit voor de vernieuwing in je verder. Voor die vernieuwing in je leven. En je hebt de 7 van zwaarden. Dat wil zeggen, het gaat heel snel. In één keer heel plotseling gaat dit gebeuren. In één keer van het een op het andere moment sta je in een volledige overvloed. Dan gaat alles omdraaien. Want je hebt hier nog een keer de 7 van staaf. Je ziet hier een persoon en die staat bij een deur. Dat wil zeggen, je gaat een nieuwe deur door in je leven. Een hele krachtige nieuwe deur ga je door. Maar je hebt heel veel tegenwerking gehad. Want je ziet hier allemaal mensen die staan tegenover jou en die proberen jou tegen te houden. Die proberen jou hier te houden. Als jij hier blijft, dan ja, dat is voor hun natuurlijk lekker makkelijk. Maar als jij door die deur heen gaat, dan ja, ben jij gegroeid. Dan ben je hoger gekomen. Want je werkt aan jezelf. En dat gaat heel snel gebeuren. Heel snel gaat er een hele grote verandering plaatsvinden in je leven. Want alles is aan het omdraaien. Een einde van een cyclus. In de volle liefde. Want je maakt een keuze voor jezelf. Uit pure liefde. Want hoe meer jij die keuze maakt uit pure liefde voor jezelf, hoe meer dat innerlijk licht gaat stralen. Want jij bent het licht van de universe. De pure kracht komt uit jou. Kan ik uit voor in het licht universum. En je hebt de schuldknaap van de week. En deze kaart die komt er ook al, ja, ik denk al een week komt hij eruit. Het is tijd om deze beker opnieuw te gaan vullen. En je ziet deze persoon hier staan, de schuldknaap van de bekers. En hij staat hier met een lege beker. En dat wil zeggen, je gaat die beker opnieuw vullen. Een nieuwe cyclus komt er in je leven. Een cyclus van overvloed, want je stroomt over in de overvloed. Want je staat in het innerlijk licht. Je hebt iets losgelaten in je leven. Je hebt iets laten gaan. Ergens is de dood ingekomen. Ergens is totale verandering ingekomen. En je bent in het licht gaan staan voor jezelf. In die pure liefde. Je bent gaan staan voor jezelf. En je hebt het allemaal al meegemaakt. Alles is nu aan het omdraaien. Want je hebt hier in het licht en de ridder van de zwaarden. Je gaat ervoor. Je blijft ervoor vechten. Zo'n mooie energie. Je brengt iets naar dat licht. Je zet iets in het licht. De dood zet je in het licht. Als je de dood in het licht zet, ja dan, wat ik al zeg, negativiteit kan niet tegen het licht. Dat kunnen ze niet tegen. Daar worden ze helemaal kribbeljurig van. Dus ze draaien helemaal weg. Want je zet het in het licht. En in het licht verandert alles. In de pure kracht. Want je hebt de ridder van de zwaard. Het doen, ten aanval gaan. Hele mooie energie. Hè? Dat is met getrokken zwaard recht op je doel afgaan om dingen te veranderen in je leven. Want je bent de ster. Je bent geheeld van de problemen van het verleden. Je hebt een nieuwe keuze gemaakt in je leven. Een hele belangrijke keuze. Voor die nieuwe weg. Die nieuwe weg van de universe. Een hele succesvolle, warme, krachtige energie. En je hebt hier de 8 van staaf. Een nieuwe weg openbaart zich. Een hele krachtige nieuwe weg. Donkere wolken verdwijnen uit je leven. Je ziet hier de 8 van staaf. Ook wel de communicatiekaart. Dat wil zeggen, je communicatie is heel erg goed. En die donkere wolken zijn nu aan het verdwijnen in je leven. Je staat in het licht van de universe. Dit is totale verandering dat nou plaatsvindt in je leven. Want je maakt de juiste keuze voor jezelf. In het licht van de universe. Want je hebt hier het laatste oordeel. Het gaan staan. Het gaan staan voor jezelf. In het licht.
Dus je gaat staan in het licht voor jezelf. Je maakt een keuze voor jezelf. Uit pure liefde voor jezelf. Je laat het gaan, je laat het los. Je laat dingen los in je leven. Je laat die oude dingen van het verleden los. Die pure kracht. Want je maakt een keuze voor jezelf. Want je hebt hier de kracht. Je staat in de kracht, in die pure liefde. Het licht komt uit jou. Je staat in die pure kracht en alles verandert in de wereld. Want je staat in het licht. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.